Goedenavond. Dit is Jan Frans van Rijthuizen, maar die wil vanavond steeds aangesproken worden met Cyber Control Master. Of is het maar wat houden. Ik zal beginnen met een van de kortste gedichten die ik de laatste jaren heb geschreven. Het duurt knap 5 minuten. En ja, het is een rare avond omdat ik vanavond. Ik heb jarenlang niet samengewerkt met. Niet samen willen werken met mensen die toetsen spelen. Of met drums of beats. Dit gaan we vanavond. Nou, geen drums, maar vanavond gaan we alles wel doen. Dus voor mij wordt het behoorlijk wennen. En ik doe van twee gedichten doe ik een fragment waarvan ik nog nooit ergens iets gedaan heb. En we beginnen met drift. Dat is onze kortste ding. En dat krijgt dus ook het enige gedicht vanavond wat u in zijn geheel te horen krijgt. Wij zijn hier. En wij stinken. Het stolt aan onze kant, trappen wij Gods wegen af. Wie vaart heeft, heeft geen honger. Wij drinken opwaaiend zand. Wij klapwieken de lucht aan vlakken met onze vleugels, gescheurd uit de huid van autovrakken aan de kant. Gesnoerd om onze armen, als eenden over water, zo lopen wij over heet asfalt, dat wij straffen. Met onder onze voetzolen vastgebonden wieldoppen. Elk wegdek laat zijn steenslag in onze blikken in het achter. Van schimmels zijn is poest. Wat niet rot, dat verteert niet. Wij zijn jong en wij stinken. Wij klieven ons de schedel op de scheiding, geven ons denken, licht en lucht en de hersenen pakken de zonkorst. Oh. In de eikenkraan zingt een stem zichzelf uit stugge woorden en lichaam aan. Als het tegen de morgen zwaar genoeg geworden is, stopt het met takken en al naar beneden, breekt zijn eerste botten en sluit achteraan. Onze adem is hek en kruidig en dood te vliegen, ons borstbeen is een steenbuit en onze oogstoel zijn een valkuil voor ongedierte. Omdat wij niets meer van elkaar verschillen, hebben wij ons beeldscherm over het hoofd getrokken. Als groet rammen wij bij elkaar het ruitje in en herkennen ieder als een eigen merk. De vechtdek scheurt open waar onze voeten het raken, het verstuift en de smale wind die de zand overblaast. Dat is een jong en een stinger. Soms hangt een droge lapvees, een stuk gebreven tussen de dijen, dat wij al zijn vergeten wat die ooit is geweest. We snijden het in reven en geven die de zwakken om op te kalen. Je kunt wel pissen naar de hemel, maar de hemel pist toch altijd naar de terug. Maar tegen die fles, dan slaan we die op ons achterhoofd kapot en zetten ons de scherven in als nieuw gebied. Onze vader heeft zijn hart begraven langs de kant van de weg toen hij dronken was. Soms op zoek naar wat knollen of wormen vinden wij het daar en meten zijn wortels voor wij het terugstappen. Wanneer wij slapen, zijn wij op dezelfde weg, maar wij zijn het niet die lopen. Het is de weg die verder wil en aan onze voeten drukt. Onze tieten klappen als straatvogelvleugels, zijn onze tepels droog en slaapt van rijden buiten in die glimmer van de rust. Onze huid spant zich strak als aluminiumfolie en ziet om onze spieren. Onze buik is de sneeuwpunt van onze haast en onze lip gericht te gieren op het kruis van onze bodem. Wat niet zweert, daar leeft het weer. Want Jans kan nog niet dood zijn, wij zijn jong en wij stinken. Voelen wij ons bloed niet slapen, ritsen wij de borstkas op en met goede hand knijpen wij ons hart op gang. Wie dood is, steken wij in de grond. S'nachts graaft zijn ziel zich door zijn reet naar buiten. Er moet naast ons zijn weg
als mol vervolgen. Dat hij van alles hem uit zijn gang weet, vindt en afkraakt. En hem zo bevrijdt.